Vroeger waren het vrijbuiters. En we noemden ze altijd de mannen van raas. Gringo's. Die meteen gingen demareren. En etappes wisten te winnen. Veel etappes. En nu? Ja, ze zitten lekker bij elkaar. En ze hebben een Mexicaanse kopman. Raúl Alcala. En dat verandert toch de koers. Er zijn 2 Fransen. Yvon Le Danois en Frédéric Moncassin. De sprinter die we nog niet gezien hebben. Wat de Nederlanders betreft, een debutant. Rob Mulders. De veteraan, Jelle Nijdam, die weet wat winnen is. En Frans Maassen, die graag de aanval wil zoeken. En dan zijn er de Belgen, Van Hooijdonk en Van der Aarde. En dan is er nog een jonge Zwitser die het heel moeilijk heeft, Dieter Roenkel. Frans Maassen gaat demareren. Ja, Frans Maassen. Hij zat al een hele tijd op vinkenslag. Het was duidelijk dat hij nog iets ging proberen en hier gaat hij. Hoe groot is de kloof die hij kan slaan? Omkijken graag. Ja, dat ziet er toch behoorlijk uit. En nog een renner die probeert mee aan te pikken. Iemand van Lottos Festina weer, zo lijkt het. Rob Mulders wordt er gezegd, maar dat lijkt toch wel heel erg sterk Frans Maassen te zijn. Maassen met Mario Chiesa of Remo Rossi. Eén van beiden. Ik denk dat het Chiesa is. Ja, het is Mario Chiesa. Mario Chiesa gisteren ook al gezien in de finale. Het verschil is nog niet groot. Ze gaan goed moeten samenwerken. Willen ze een kans maken om voorop te blijven. We gaan nog eens kijken naar de demarrage. Daar komt ze. En het is misschien toch wel Rob Mulders. Het zou kunnen dat het Rob Mulders is. In ieder geval het nummer 145 is dat van Rob Mulders. Ja, het is inderdaad Rob Mulders. Heeft qua stijl veel weg van Frans Maassen. Maar het is dus Mulders. We hebben hem ook al dit jaar in de aanval geweten in de Midi Libre. In de laatste etappe was dat. Was toen al heel vroeg weggegaan. Het is toch prachtig. Wat zie je gezellig hier. In de koers wat minder wat onze ploeg betreft. Daar wou ik het eens over hebben. Nou, ik denk ik zal zelf de vraag gelijk maar beantwoorden. Nou, begin maar. Nee, het gaat niet zo zoals het moet natuurlijk, zoals ik het graag zou willen zien. Dat is heel duidelijk na een week Tour de France. Nou, aan wat het ligt, ik weet het antwoord ook niet. We hebben een goed programma gereden, de renners waren fit aan de ronde begonnen. Maar het zit er gewoon niet in, ze zitten er steeds tegenaan te hikken. Waar tegenaan te hikken? Ja, dat ze gewoon niet mee kunnen spelen. Oké, we hebben geen topsprinter. Er zijn verschillende massasprints geweest. We hebben geen topsprinter. Oké. Nou, daarnaast moet je proberen om ontsnappingen op touw te zetten. Nou, dat lukt niet erg met dit tempo. Zoals je weet, er zijn 5, 6 hele goede sprinters in 5, 6 verschillende ploegen. Het tempo ligt zo verschrikkelijk hoog dat ontsnappen bijna niet mogelijk is. Aan de andere kant zei ik, gisteren was er wel een groepje weg. Ze zijn niet mee. Nou, ben je daar boos over geweest? Nou, boos. Ik weet hoe de toestand is nu in de ploeg. Er zijn een paar jongens die zijn gewoon ziek. Rob Mulders is grieperig. En Van Hooijdonk die was gisteren heel slecht en is nog niet goed. De Franse jongens, we hebben een paar jongens voor de eerste keer dat ze meedoen in de Tour.
komen ook niet aan de bak. Nou, dan komt het neer op de schouders van een Maassen, Nijdam. Alkale houdt zich rustig. Nou, met 2 jongens kunnen natuurlijk wel 6, 7 keer meespringen. Maar dan moet je geluk hebben dat je net in de goede ontsnapping zit. Maar het zit niet mee op het moment. Rob Mulders had gisteren last van bronchitis en moet zich voor de start melden bij de dokter. En er wordt het een en ander toegediend zodat Mulders weer wat makkelijker kan ademhalen. Je vais lui donner, oui, ça. Wat zie je? Ok, de rien. Rien, au revoir. Wat zei de dokter? Nou, ik vond het beter dan gisteren dus. Beter dan gisteren. Wat wil dat zeggen? Ja, ik had antibiotica gekregen. En het schijnt wel te werken dus. Schijnt te werken. Ja. Ik heb in ieder geval vannacht kunnen slapen dus. Eergisteren heb ik de hele nacht niet kunnen slapen, want heel te hoesten. En gisteren heb ik dan tabletten gekregen ervoor. En dan komt het toch los nou. Hoi, het komt los. Dat kon ik gisteren niet. Net als een oude mijnwerker. Succes van jou. Ja. Succes hoor. En na de bemoedigende woorden van pa Mulders gaat Junior naar de start voor de 8e etappe. En ook voor Rob Mulders begint de kaars langzaam te doven. Vanochtend moest hij bij de dokter langs. Hij is goed verkouden. En hij riep ook nog in dat prachtige Limburgs van hem: ja, godverdomme, zo hard heb ik nog nooit gereden. Het eerste wat ik van je hoor is een hoest. Ja, maar het gaat gelukkig wel beter nou. Kom je er door, zoals het heet? Ik denk het wel, ja. Ik heb in het begin heel erg af moeten zien, maar toen hebben ze eigenlijk heel lang rustig aangereden. Of ja, rustig aan, voor hier is het rustig. En ja, ik goed kunnen herstellen. En ik heb wat minder hoeven hoesten, dus ja, ik denk wel dat nou de goede kant op gaat. Van de Aarde is eraf? Ja, dat klopt, ja. En Van Hooijdonk die rijdt er ook nog ergens rond, hoorde ik. Dus. En Mulders komt gewoon binnen. Ja, ik kom binnen, ja. Ja, god. Ik moet een rondje uitrijden hier, kost wat kost. En dan, vlak voor het sluiten van de controle, hebben we de binnenkomst van Rob Mulders. Kapot. Zijn de mensen die zeiden dat wij het goed hebben. Ja, van hem moet je waarnemen. Jongen. Waar ben je nou het meest bang voor geweest? Ja, bij tijd te zijn. Bij tijd te zijn natuurlijk. Ik geloof dat niet veel scheelt. Hè? Je bent er nog in, toch? Ja. Nou, en net riep er eentje. Beneden klim je 30 minuten. En ik had uitgerekend 1 minuut 40 mag je verliezen. Nou, ik denk, ik ga die klim nooit in 10 minuten rijden natuurlijk. Heb je op leven en dood aan gereden laatst? Oh jongen. Het bloed kwam met mijn neus, jong. Ik weet niet wat dat allemaal was. Ze hadden een 10.000 stukken getrokken. God. Jongen. Nou weet je ook wat een grote Alpe-etappe is. Ja. Ben je er weer? Ja. Haha. Ja, ik heb mijn hokjes opgezocht. Weer eens 1 glimlach. Leuk wel, hè? Ja. Wat was je beste moment in de ronde? Dat weet ik niet. Dat weet ik eigenlijk niet, nee. Ja, die rit naar Marseille, toen reed ik eigenlijk wel redelijk goed. Toen zat ik nog in het groepje bij Indurain, naar de klimmetje. Ik denk dat het mijn beste dag was, ja.